het jasje van de stadsdichter. Ja, ik heb hier een aanbieding voor een opvolger, een komende stadsdichter. Want ik heb dit 4 jaar lang gedragen, met veel plezier. En daarbij hoorde altijd dit embleem, gemaakt door de Amstelveense kunstenaar Herman Pijnaker. Mm-hmm. En nou ja, dat droeg ik dus altijd, het stadswapen met het pennetje van de dichter. En, maar ja, ik ben afgetreden vorige week bij de gemeenteraad. En ik hoop dus nu heel erg dat er een opvolger komt. Nu is bekend dat Amstelveen inderdaad op zoek is naar een jeugdstadsdichter. Ja, ik hoop dat het een rapper wordt eigenlijk. Dat zou erg leuk zijn. Dus bij deze zou ik zeggen aan alle jongeren, scholieren, bezoekers van P60, geef je op bij de gemeente. Het zou heel leuk zijn als wij een nieuwe stadsrapper kregen die een nieuw publiek kan aanboren en nieuwe deuren kan openen. Maar ik zeg er wel bij, in de meeste steden in Nederland die dat doen, is het gewoonte dat er naast de rapper ook een stadsdichter is en blijft. Ja. En ik vind het een beetje jammer dat ze daar nu over gezegd hebben, nou dat hoeft eigenlijk niet zo. Want een rapper kan niet hetzelfde doen als een stadsdichter. Ik heb inmiddels ruim 60 gedichten geschreven over Amstelveen. En wat veel mensen zich niet zullen herinneren, dat is dat ik ook wel eens een rap gedaan heb. Ik heb een keer de kledingbank rap geproduceerd. Maar ook hier een keer op dit plein de festival rap. Want ieder jaar wordt het cultureel seizoen hier geopend. En op een gegeven moment traden daar een heel stel zangers en muzikanten bij op. De Amstelveen All Stars. En toen heb ik daar een rap opgemaakt. En zowaar gingen alle mensen mee brullen met bepaalde spreekwoorden. Dus dat was eigenlijk best wel leuk. Ik geef de microfoon aan u. En ja. Verzin maar wat anders. Ja, maar dan wordt het, succes. Dan wordt het iets heel kort. Misschien een soort nieuwjaarswens. Leden van de gemeenteraad, maak ons het nieuwe jaar wat lichter. Houd hier de poëzie op straat. Schenk deze stad een nieuwe dichter.